Monique Paul, 8 februari 1964, Den Haag, Nederland. Milieuactivist, directeur Green Heritage Fund, Suriname. Monique Suzanne Paul, die altijd al geïnteresseerd was in biologische wetenschappen en natuurbehoud, raakte vanaf 1999 betrokken bij natuurbehoud en milieueducatie, waaronder kleine waarnemingsonderzoeksprojecten. Nadat zij een verweesde luiaard uit het dierenasiel had opgevangen, richtte zij in 2005 het Green Heritage Fund Suriname op. Zij ontdekte de behoefte aan redding van luiaards, miereneters en gordeldieren als gevolg van verstedelijking. Paul verzorgt en herplaatst deze diersoorten, doet onderzoek naar dolfijnen en zeekoeien en geeft voorlichting over natuurbehoud, duurzame ontwikkeling en klimaatverandering. Paul heeft een holistisch wereldbeeld en gelooft in het concept van One Health. One Health erkent het verband tussen de gezondheid van de natuurlijke wereld en de wilde fauna en flora die er deel van uitmaken en de onlosmakelijke band vormen met het menselijk welzijn. In 2015 kreeg zij wereldwijde erkenning met haar nominatie in de Amerikaanse Top 10 CNN Heroes. Ladies and gentlemen, please welcome the woman that proves sloth is a virtue, CNN hero Monique Paul. Tangi, dank u. Gracias, thank you. Paul's werk in natuurbehoud is wereldwijd vertoond door media, waaronder National Geographic, BBC, Deutsche Welle, CNN en Conservation International. Paul werd benoemd tot officier in de ereorde van de Gele Ster in 2018 en ontving een Franse staatsonderscheiding in 2022. Odo, no sakayu fraga na grong. Als je de moed opgeeft, bereik je niets. Song of freedom.